Welkom allemaal, ik ben Egidio. En mijn naam is Sjors. Wij brengen jullie de komende dagen het geluid van Springtij. Waarbij we op zoek gaan met de deelnemers naar de stemmen waarvan zij vinden dat die gehoord moeten worden. En daarbij gaan we vooral luisteren. Wij hopen jou te zien en te horen hier op de Schelling op het Springtij Forum. Tot zo! Nice.